Canelo Alvarez e suo dirigente Chepo Reynoso, Edison Reynoso e Rooney con Richard Sheffer, CEO di Golden Boy Promotion, poi llegano a un acuerdo para pelear di Canelo di otro año. Dia 8 di marzo, 20 di squadra, Canelo está back in ring. Su contrincante non sta conoscendo. 26 di juli, Canelo lo brinca su di 2 peleas di anno 2014. E 22 di novembre, Canelo lo brinca su di 3 peleas. Último pelea de 2014. Dos nombres que voy a mencionar para brincar con Canelo. Está Miguel Cotto y Sergio Maravilla Martínez. Vamos a coordinarlo até promé dia 8 de março. Holanda e Corsó vai final do International Street Soccer Championship. Rivo Parker Plaza e Guardian Group falta no lugar e chegam na final de Street Soccer. Aunque o tempo estava um pouco fastidioso com a vida aqui e chegam a continuar. Com Holanda e Corsó chegando ao final. O tempo regulamentar de Uega termina empatado 3-3 e mistura by 5 minutos extra. Aqui, o holandês trouwens in melhor conditie te gaan 6-3. Dus een hele goede dag. Het is jammer dat het weer niet zo meewerkte in het begin, bij het begin van het toernooi. Om 12 uur zouden we beginnen en toen begon het te regenen. Maar dat neemt niet weg dat we een hele goede dag hebben gehad. Goede wedstrijden, sportieve wedstrijden met uiteindelijk 1 winnaar en dat is Nederland geworden. Curaçao op de 2e plaats. We hebben Aruba op de 3e plaats. We hebben Bonaire op de 4e plaats. Suriname op de 5e plaats. De selectie van Aruba, gaan ze goed gedaan? Ja, die hebben het goed gedaan onder aanvoering van David Abdul. Maar ja, er kan er maar 1 de beste zijn en dat is in dit geval was dit Nederland. Over het wedstrijd het is goed gegaan. Zijn ze goed gegaan voor de street soccer zelf? Veel goede wedstrijden? Ja, de wedstrijden op zich waren goed. De regels zijn aangepast. Er waren street soccer regels. Ze speelden 2 keer 5 minuten. Dus ja, het was goed. Heel kort. De scheidsrechter was heel goed. Hield er kort op. Vooral kijken naar het sportieve. Het mocht wel hard, maar wel sportief. Ja. Zo, deze toernooi, Street Soccer Championship, zal ieder jaar doorgaan? Ja, we zijn nu voor het 2e jaar bezig. We gaan het 3e jaar zijn we nu alweer bezig aan het nadenken. En de foutjes die we nu hebben gezien, gaan we weer goed maken voor het volgend jaar. Maar het komt volgend jaar zeker weer terug. De finale, dat was een Monwega, según el kapitein Hollandees. De finale met Curaçao was spannend. Vorige keer op Curaçao hebben we van dezezelfde jongens verloren. En toen zeiden we dat het een foutje was. Maar we hebben nu wel gemerkt dat Curaçao gewoon echt een goede tegenstander is. En ja, ik denk op een beetje ervarenheid en misschien individuele klasse toch gewonnen uiteindelijk. Corsau a progressar in street soccer. Ja, absoluut. Ja, maar er zitten ook een paar ervaren jongens bij die gewoon goed weten te voetballen. Gewoon goed voetbalinzicht hebben en goede techniek. En ik vond die jongen voorin met het lange haar vond ik een hele technische voetballer. Dus, ja. En hoe vond je de ploegen van Aruba? Aruba was ook heel sterk. Alleen die zakte met de dag een beetje in de loop van de dag. Misschien een beetje vermoeidheid of ja, ik weet het niet. Is het te heet? Dat kunnen we niet zeggen, wij komen uit Nederland. Maar tevreden nog een keer op het eiland hier op Aruba te zijn, hè? Absoluut, absoluut. We hebben ook een aantal scholen weer bezocht en ja, dat was een gigantisch succes. Alle kinderen razend enthousiast, dus ja, was hartstikke leuk. Zo tevreden? Absoluut. Meneer Harma bisa tin costa padrecha e seguro tin costa padrecha para International Street Soccer. Hebben hoje tá hit Bulls, Ronnie? Well, sí, pero no hay que doce. Hey, a ver vos mais igual nos rente de 2003, nós temos nos banner, nós invitamos todos os fanáticos de Bulls indo conosco na arena para nós celebrar nossa vitória ainda. Não decidi ainda para que invitar, só amanhã me tem problema que tem agora. Decidi para cá, ba? Cada um te deu essa aqui rato.